geputten. Als je de niet gepersonaliseerde video bekijkt, zie je hoe gelukkig en gezegende moeder en vooral de jongetjes zich voelden na de ontmoeting met zijn heiligheid. Taal, cultuur en context bepalen hoe mensen naar een bepaalde situatie kijken. Door het context en culturele verschil te negeren, had deze agressieve, gepromote clip slechts één enkel doel: om het correct imago van het Nobelprijswinnaar, zijn heiligheid de 14e Dalai Lama, verontreinigen, die bekend staat als een symbool van vrede, symbool van mededogen, symbool van rechtvaardigheid. Het is inderdaad belangrijk om de Tibetaanse cultuur, tradities en de opvoeding in onze gemeenschap te begrijpen. Wij geloven dat een mens vrij van wellustige gedachten wordt geboren. Zelfs als wij ouder worden, worden vele lichaamsdelen